die Sabbat. Vandaag hebben we een Bijbelquiz. Awe como programa die Sabbat School nostri een Bijbelquiz. En het gaat over het boek Het Grote Conflict. Anto het thema ta staka voor die boekie grote conflict, gran conflicto. We zullen vragen stellen en we zullen kijken hoe ver we komen. Nos lo mi bijna punta pregunta, anto eri nos lo wak conver nos lo llega. En het is vooral om samen te leren en te studeren over Gods woord, vooral in deze eindtijd. E costaco eigenlijk ta e bedoeling ta pa nos studio junto, pa nos aqui com Dios que pa nos vida pa e último tempo aqui. Ah, ja. Que bateria. Nou, zoals we zien hier zo, gaan we beginnen met deze tekst. Wanneer ons mira aqui riba nang, nós vamos começar com o texto aqui. We gaan het samen lezen Nós lesele en dan de punten waar een stukje bij hoort, die moeten we dan kijken wat moeten we daarin invullen. que bem nem caminha tem é punch nai e na nós toak kiko tem guardo na, então nós põe nele. Per lá nós por moda de assim fora de nós cabeça. Ja? Ja. De lo quando igual que nós corda. Ja? Hallo, hallo. Hallo, hallo. Oh, Die mic moet echt. oké. Oké. Hallo? Ja. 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 Ik zal beginnen met lezen. We lezen de Nederlandse tekst. We gaan het in het nós vai lesele no holandês. Oké. In de puntje komen alle boeken van de Bijbel samen en eindigen. Ding puntje tour e boekie nang die Bijbel ta bini hundu. Kiko nós põe na ne puntje e. In de openbaring komen alle boeken van de Bijbel samen en eindigen. Amen. Ja. Correct? Ja, Ja. er staat in de grootste laatste strijd. Ja. Zo. Nee, abo. Hier. Ja, in de openbaring komen alle boeken. Ja, goed zo. Ja. Ja. Oké, dan gaan we verder. Hier is de aanvulling van het boek, puntje. Het ene is 1, puntje. En het ander, een puntje. Het boek dat verzegeld werd. Essa aqui tá ja, maar was nou het in een papiamento para mim, pero aanvulling. Dus essa aqui tá sostener e boekie puntje. Anto e sunta puntje. Anto e outro tá puntje. Oké. Dus het is een aanvulling van het boek. Dus Welke boek denken we? ja. Kaya ita complementar e boekie, essa aqui tá complementar e boekie. Se me por traduzir em inglês, complementar e boekie puntje. En daarbij moeten we denken, we praten over de eindtijd. Welke boek Qua studeren boekie, we meestal samen? Qua Openbaring boekie- en welke boek nog meer? qua boekie qua boekie normal nós está estudando junto com Revelação. Daniel. Yes. Amen. Precies. Kemen, hier, kemen bopabuta kinayori. Hier is de aanvulling van het boek Daniel. Ja. Het is een. Wat is Daniel? Een Een profetie. Goed zo. ja, een profetie. Goed zo. We Ja. komen daar. Het andere En het andere, is een. Wat is het andere? Niet heel moeilijk denken. niet heel moeilijk denken. We hebben het boek Daniel en. Openbaring. Het Ja. is een openbaring, inderdaad. En dan gaan we verder. Het
Ja, welke boek is verzegeld? Qua boekie awardu seya? Openbaring. Goed zo. Nee, niet Openbaring is Qua verzegeld. boekie awardu seya? Goed zo. Daniel. Ja. Ja. Van Daniel. Ja. Ja. Even kijken, wat gaan we nu? Het is een verzegel van Daniel. Mm. Es niet de enota, pero parte di e profecia di puntje puntje Ja. Houtini betrekking Houtini heeft op de laatste dagen hoe het trata riba het tema di e laatste dienang. Dat verzegeld werd is niet. Maar de Daniel. Ja. Ja. Dat, en dan zijn we nu. Ja. De engelen. Ja, dus dan zijn we De alleen. engelen beval, maar gij Daniel sluit de woorden toe en verzegelen. Kemeni e angel tabisa na abo Daniel seya e buki aki te na e Tot we. Goed zo. eind te na Ja. fin di mundo. Amen. Dus ik zal hem Fin di even tempo. oplezen. Goed. Het staat geschreven: in de openbaring komen alle boeken van de Bijbel samen en eindigen. Den revelation tur e buki nang tabini huntu ita forma huntu Hier is de aanvulling van het boek Daniel. eta eta ja, aanvulling, bijvoorbeeld een betrekking of het vul in eigenlijk, het jena of het enriquece e boekie die Daniel. Het is een profetie. Het is een ene profetie, het ander een openbaring. Het uno, een profecia y otro, een revelación. Het boek dat verzegeld werd is niet de openbaring, maar dat deel van de profetie van Daniel. De boekie que awardo se ya no ta revelación, sino Daniel, pero sino parte di profecia di Daniel. Dat betrekking heeft op de laatste dagen. Kutini en conjunto, kutini participe di evento nang di ultimo tempo nang. Ja, de engel beval, maar gij Daniel sluit de woorden toe en verzegel het boek. Pero abo Daniel lo sea e buki aki y guarda tena e fin di tempo. Ja, en dat kunnen we lezen dan in Daniel 12:4. Esa que nos pone en Daniel 10:2-4. En dit is van het grote conflict, pagina 585. Y me ponen ele for di e buki di gran conflicto, página 585.1. Nos va el siguiente. Ajá. Dus dit is een vraag. Hoe heeft Satan zijn tactiek veranderd om tegen de heiligen te strijden en zijn banier in de kerk te planten? Con de que forma Satanás cambia su estrategia para ganhar e santo não, para assina e por a influenciar e doutrina nan di ku e iglesia a planta. Wat denken we? Tom? Constantijn. Oké, Constantijn, dus hij heeft een plan gemaakt om Constantijn te laten veranderen de wet.
dat is zo'n mooie antwoord. Wat denkt Aha, u, broeder? broeder? Nee, het Ja. gaat over een grote strijd. Ja. Oké, oké. Ja. Oké, we gaan het... Que mijn broeder de bisa, ela bi, ela kwe, lo cual ku Babilonia tatatini, dus menguele ku están de Dios. Ja, Convenciendo a to Constantino Adrenta ja, hij ku ja, esaki. klopt. Ja. Oké, Ela beïnvloed Constantino Ja. pesaki. oké, we gaan E kijken broeder wat... ay nana bisa, Oh, mezcla binha ku awa. Ela mezcla binha ku awa. Ja. Kasi men ja. we gaan even kijken wat het grote conflict daar ons over zegt. Kiko, gran conflicto te bisa. Er staat, Satan maakte daarom plannen om met meer succes de strijd aan te gaan met Gods regering door zijn banier in de christelijke kerk te planten. Dus inderdaad wat jullie zeiden over Constantijn, dat hij Constantijn heeft gebruikt om zijn plan uit te voeren. Sa manera romana bisa, e contesta tawa tabong, Satanas atra plan nang ku victoria. Ya? Pa agaya ayunan de Dios y cambia y va así na estándar de evangelio. Que meni ela mezcla bien kuwei. Ja, Para mí por resumir inteira Precies. contesta. nou jullie kunnen het verder lezen wat er staat, maar Ja. de antwoorden waren juist. Yes. Vamos a seguir con el siguiente. Ehm, Satans twee instrumenten zijn te vinden in openbaring. Het zijn de staart en het zwaard. Wat stelt de staart voor? Satanás su instrumento ng di mentira tapara, di batalla tapara den revelación. Uno ta cola of minyon bisa rabo, anto otro ta espada. Kiko rabo ta representa. Als Tin, we het tin, niet tin. weten, kunnen we ook naar openbaring gaan. 12, 4. En daar kunnen we het antwoord vinden. Nos por speak out. Nos por wag de nos Bible de Revelación 2. En dan kunnen we, Versículo 4, y así nos por mira, Kiko y Rabu está representar. Y Revelación 2, versículo 4. Que meni, ja, ja, dat is goed, maar waar staat dat voor? Wat betekent dat? wat, ja. Ja, Inderdaad. master, ja, Dus Ja. de staart staat Ja. voor leugens. voor leugens. Ja? Ja, Ja. ja. En dan gaan we kijken waar staat. Para mí por vertalen na papiamento, la lastra é terceira parte vai com o fechelo e esta representa mentira. Ja. We kunnen het ook lezen in Jesaja 9:15. Nós vamos aqui também em Isaías 9:5. En het zwaard. Anto espada. Kiko espada ta representa.
kunnen ook weer Openbaring erbij pakken. Openbaring 12, 17. Nós porque nos Bijbel lang den Revelación 2 versículo 17. Ja. Até hermana, ja, dat is het antwoord. Ja, wat zei u? Oorlog. Ja, Ja. dus oorlog en vervolging. Or laat ons bisa na pamamento ita. Oorlog ta Guerra. guerra anto persecución. Na ayunan di Dios. Amen. Amen. Oké, Ja. we gaan door naar de volgende. Nos sigue que siguiente. Oké. Wat deden de gelovigen toen ze zagen dat de meeste belijdende christenen afgevallen waren geworden? Kiko santo na of keredonang ora kunang amira ku hopi Christianan tawata kai for di efe kiko nang ahasi. Nee? Nee? Nee, dat maakt niet uit. Nee. We kunnen het vinden, het grote conflict. Daar gaan we het antwoord vinden. Nós tabang kiko buki di gran conflicto tabisa nos. Kike contesta ta. Er staat, nu verkeerde de kerk in groot gevaar. Gevangenis, marteling, vuur en zwaard waren in vergelijking daarmee een zegen. Dus wat deden de gelovigen toen ze zagen dat de meeste belijdende christenen afgevallen waren geworden? En dat contesta ta ku na momento ku na hopi tabata mira ku outro romangan tabata kai nang si a declarar publicamente ku na nota sluit yung compromiso aan ku iglesia mama, ja, nanta queda firme riba ng local ko tanang creencia. Outro tawa tata voorstander que meni nang asali pa dilanti opgegeven of aanpassen van bepaalde aspecten. Geloof en van de vereniging met diegenen die een deel van de christendom aanvaardt en drongen op aan dat dit op manier zou kunnen zijn om hen volledig te bekeren. Ja, eigenlijk nang lagan ons bisa nang abay manera intercambio nos pobisa ku otro anto nang atrata di pas aspecto ng di efe na vereniging an anto panang amak paasi parte di Christendom nang buta força assim aqui nang apensa ku nang lo buta força pa a direita e situação. Ja, nang abay lagan nos bisa, maneno sa bisa, nang abay back nila yung testimonio. Dus het was een moeilijke tijd voor de christenen in die tijd. En we zien inderdaad wat er toen destijds is gebeurd. En dat zien we de dag van vandaag ook. Ja, anto esse no so wek tele back awe tambe. Kusi algo wordo predica of wordo bisa, camina nos cinco bay. Pa tuts kusi eta di Dios, na Dios o mes lei, o mes testemunho. Amen. Amen. We gaan verder.
Wat is de reden dat wij zullen vervolgd worden? Pa causa di zijn naam, maar voor Amen. zijn naam, voor Nog standvastig te iemand zijn anders van een zijn, op ander zijn idee woord. erover? Tem outro persoa tem outro pensamento? Nee? Nee? Torre também Nou, são de acordo? We kunnen Matthäus 2, 19 bijpakken. Misschien kan iemand dat hardop lezen. Nós só vai Mateus 2:19, se persona por ler se Oh nee, sei. sorry. 21, 9. Ah, Mateus 21:9, 24:9. Então se viene por esse ler. Duro para nós? Aha. Amen. Wapa nos marca versículo aqui bom em nosso coração. Dus we zullen vervolgd worden omdat wij de Heer Ja. volgen en zijn naam belijden. Ja. Maar nós sabe bom que se nós para Cristo, nós lo guardo perseguir. Por Ja. causa disso não. En we gaan nu verder met een stuk waar we ook opnieuw stukken moeten invullen. Nós tabang pergunta a trobe, camina nós tem que vul llena zin completo. Assim zin completo. Oké. Het puntje van dit boek is niet zozeer om nieuwe waarheden te presenteren over de strijd, puntje. Puntje die boekje aqui não chega ainda na aprecio, aprecio sincero. Zo zeer nieuwe waarheden. Ja, sorry, Marissa, in beetje waarheden, Marissa, uit een kost. Speciaal. En ja. We hebben het over het grote conflict en de vraag is, het boek, dus het gaat over het groot conflict. Wat is puntje van dit boek? Kiko ta puntje die boekje aki. Nee. Wat is... Kiko propósito de boekje kita. Ah ja, wat is het? Ja. Outra palavra para propósito, holandês. Wat is proposito? Ja. Doel. Dus het doel Ja. van dit boek is niet zozeer om nieuwe waarheden te presenteren over de strijd. Pero, puntje. Que mendi propósito de book aqui, não está solamente para apresentar verdade, sino também para... Ora, me dormir, Om shake de me. strijd over... Tem foldinho aqui, Ruana. Warurato. Het doel van dit boek is niet zozeer een nieuwe waarheid, om een nieuwe waarheden te presenteren over Oké, de strijd. We gaan het zo vragen. Het grote conflict laat ons zien wat er in de geschiedenis is gebeurd, toch? Hoe noemen we dat? De geschiedenis noemen we? Ja, een andere... Maar ander woord voor verleden tijd? Nee. Dat is de synoniem Dat is- daarvan. Dat is van nu. Maar Dat is van het laat ons zien iets wat er Vroeger. vroeg is gebeurd. Vroeger, antes. Antes. Ja? Ja. Ja, naar voren te brengen die van invloed zijn op coisas que passa antes o tini. Quando você invloed een papiamento, não sei mele
influência, riba, Amen. Amen. Futuro, ja. dus, lo qual que tá passa, lo vai passa, tá passando. Ja. Ja. Gebeurtenis toch gezien als onderdeel van de strijd tussen de krachten van licht en duisternis, krijgen al deze. Wat zien we allemaal in de boeken van Ellen White? Allemaal. Hoe noemen ze dat ook? Nee, het zijn allemaal nee. Wat zijn er? Als ik rapporten schrijf, hoe noemen ze dat? Als ik rapporten schrijf en ik doe ze allemaal bij elkaar, wat zijn dat? Simita, persona que tá analisar coisas, anto mita skibinang, anto buta ng turun, to que cons nos poyamese. Ja, een andere woord voor document. Het zijn Andere, allemaal. outra palavra para documento? Nee. Nee, verslagen. Ja. Dus het zijn gebeurtenis toch, gezien alle onderdelen van de strijd tussen de kracht van licht en duisternis, krijgen al deze verslagen uit het verleden een nieuwe betekenis. Ja, klopt. Ja. Een nieuwe betekenis. En dan zijn we door hen wordt een licht geworpen op de licht geworpen. Ja, amen. Op de Amen. toekomst. Ja. Waardoor het pad wordt verlicht van hen die, net als de hervormers, van weleer geroepen zullen worden, zelfs met gevaar voor eigen leven, om te getuigen voor het woord van God en voor het getuigenis van Jezus Christus. Kemeni, eta mustra akinanang, eta bisa kinanang, ku e caminda, ku ta mustra ribe luz, pa nos porta reformar of reformar, pa nos porta el pueblo de Dios selecta. Vamos bisa sina apartar for de mundo diferente. Dice bom? For de mundo, para nos portar yun selecta de Cristo. Mesmo coisas é antaño na. Ja. Amen. Dankjewel voor het nee. We gaan door. Nossa sigue. Hier zien we net de antwoorden. Pergunta, siguiente pergunta. Oké, wie is nu deze groep die zonder leugen en zonder gebrek in hun mond voor God bevonden worden bij zijn wederkomst? Quinta é grupo aqui, cuta sem mentira, sem a mentira, lo não guardo hanhade na boca, cu lota é grupo central ora Cristo bini back. Amen. Ja, nou não está em de Bijbel. Aha, openbaring. É grupo chiqui. 4. Ja. Wat? Openbaring 14 kan je alvast erbij pakken. Kunnen we kijken. Want dat Ja. klopt. Então é fácil mesmo. Ja. Revelação 4. Waar kunnen we dat vinden in openbaring 14? Dat klopt wel. No. Nee. Ja. Nee. Ja, openbaring. Hij zei. Eu prometo que when lesa Revelação 4, versículo 1. Ja, até hermana. Amen. Ja. Lees het voor, zuster. Kom op, zeg. Zie. Ja, het was goed. Het was goed. Ik contesta, tá bom.
Amen. Amen, amen. Ang ken kita parte de siya yung 44 mi ami siguro. Ami siguro. Yes, Laten zien het. correct. Siguiente. Hoewel ze nog veel meer boeken heeft geschreven, rijst de vraag: welk van de boeken die ze heeft geschreven is door Satan belet om te schrijven? Maneira não sa, Sister White, as que bihopi buki nang. Pero pergunta ta queda, qual buki nang aki Satanás as trova de mas tanto panuordos que bi? Amen. Amen. É grote conflict, é gran conflicto. De grote strijd. De Ja. grote strijd. Dit is dus het boek dat de duivel haat. Dus, e buki aki Satanás ta odie. Oké. A história te conta que Satan was in de kamer gekomen toen zuster White dit boek aan het schrijven was. En net zoals Petrus schreeuwde, zij ook naar de Heer toe. Jezus, red me. We gaan door. De protestboodschap. Oké. Dit is een vraag. Dus, wat zeiden de fariseeën tegen Jezus om de discipelen stil te houden? De vraag is nu, wat proberen ze in stilte te doen? Wat proberen de fariseeën in stilte te doen? Kiko e fariseo nang abisa Jesus kusu disciple lang patene ng ketu anto kiko telo qual kunan tabata purba dihasi den silencio. Ja. Maar wat wilden de fariseeën stilhouden? Kiko nang kera keda ketu kune. Kin. Ja, alsjeblieft zuster. Ja, want de fariseeën wilden Jezus stilhouden. En ze zeiden tegen de discipelen, maar waarom wilden ze dat? Wat wilden ze precies? Waarvoor wilden ze Jezus stilhouden? Juist. Kukiko nang kera ke tene Jesus suboka ketu. Na nota bata que pa Dio Jesus predica e verdad presente. Ja, Dat nos is põe het. de wang. Dat is het antwoord inderdaad. Esse e contesta inderdaad. Ja. De protestboodschap. Dus Se ze nos wilden wak hem- história bom, lá nos visa Jesus estava assim exatamente mané até está seguro que predicar e verdade presente. Então men ko kunan que tene até a suboka keto, nan kera tene Jesus estava suboka keto. Dus het protestboodschap wilden ze niet dat verkondigd werd. Ja, exactamente. Oké, we Ja. gaan door. Wat gebeurde er op 31 oktober 2017? Kiko a passa 31 de outubro de 2017. Wat gebeurde? Kiko a passa 31 de outubro 2012. 2017, sorry. Que a passa Iemand weet het? 31 oktober 2017. Que você contesta? Que hermana Sandra Bisa? Kunang abisa e protesta acaba com não tem protesta mas 5 aya de reformação de Luther. Klopt. Protesta de Luther.
Luther 500 years of the Reformation. Dat klopt. Yes. Oké, we gaan door naar de volgende vraag. Nos sigue na a siguiente pregunta. Wat gebeurde er in het jaar 70 in de geschiedenis na de dood van Christus aan het kruis? Kiko a pasa den año 70 den historia después de muerto of después de Cristo su crucificación. Mi talaga pa otro en ang contesta. Sister Alodi. Oké, nee, maar kunnen we doen een hint. Ja, dus É pro meu capítulo Des de van- grupo. I'm sorry, voor het de grote conflict. ja, é pro meu capítulo de grote conflict. Kies o título tá. Ja, Wat gebeurde er in Jeruzalem? wat gebeurt er in Jeruzalem? Ja, a destrucción de Jerusalem. Pro meu capítulo. Dus dit gebeurde in het jaar 70 na de kruising van Jezus Christus is Jeruzalem verwoest. Ja. Misschien kan jij dat doen. Dus. Wat is het ook? Huh? Oh. Hoeveel ko ito mira nota tres man? Pero nota ko eh, nagkasay natin baterya, ay keep okay lang kel. Ja, Wat heb je Oh. gedaan? gewoon hier staan. Ja. Oké. Oké. De barkie dan. Volgende vraag. Wat gebeurde er in het jaar 34 in de geschiedenis na de dood van Christus aan het kruis? Kiko asoso de na año 34 den historia después de muerto of después de crucificación de Cristo. Gestenigd. En wat betekent dat? Toen was de... Esteban awardo piedra, e que significa? Het was een belangrijke gebeurtenis. Tawata hecho bem importante. E evangelio abai pa e gentil lang. Yes. Que meni inana nos pomira ku e gracia di e judeu nan dus Jeruzalem a sera. Ja, klopt. De genadetijd is gesloten voor Gods volk. E ganada dus e gracia de Dios a sera pa e cas de Dios. Então como nem mais bom. Dus lang nos bisa e protestante nang. Ja. Ja. Amberana papi mina korsante man testigi ova so. Okay, protestante nang. Okay. E nano nos por mira camina ku evangelio a passa over pa e protestante nang aan de perseguidor de Cristo. Ja. Dus in een protestantismo alanta. Ja. Dus Gods volk. Ja. Dan zien we dat hier zo staan. Oké. Wat betekent christelijk nationalisme? Kiko significa ja, como te dices aquí si nacionalista. Cristian nacionalista. Ja. Ja. Cristian nacionalista. Kiko significa Cristian nacionalista. Kiko significa Cristian nacionalista.
Nog een keer. Kerk en staat. Estado com iglesia. Ja, Ja, komt er een beetje op ja. neer. We kunnen het wel presenteren hoor. Ja. Ga je het wel zetten. Dat christenen de wet dicteren in de regering betekent dat ze hun eigen regels in de regering kunnen vastleggen. Dus inderdaad, wat de broeder zei, wet, kerk en staat komen dan samen. Dus, como é cristiana da dicta lei den governo esta que não propone, não regla não den governo, sim. Ja? Ja, Dus daar staat voor nationalisme, dat staat daarvoor. ja. Oi, mas vai muito dilante. Ja. Nee, terug. Je moet terug. Eentje terug. Oh. Ja, tá bom, deixa eu pergunta. Oh, oké. Noem uit het boek de eerste 8 hoofdstukken van het boek De Grote Strijd. Bisa eu, voor de cabeça, eu para mim 8 títulos de boek grote conflito, de gran conflito. Amen. Ja, eu prometo de verwoesting van Jeruzalem. Ja. Wat komt er na de verwoesting? Dan komt er een... Ok. Nami do não gente. Depois que Jerusalém awardo destruí, que começar a cristiana. Yes. Vervolging in de eerste eeuw, inderdaad. Ok, depois de vervolging, que cabine. Dan komt die Een tijdperk van geestelijke duisternis, ja. Ja, escuridade espiritual. Het is een soort van een zondaggebed. En depois grupo alante, grupo. Eu aldense não, ja. En depois estava tem homem hopi, como se diz assim aqui, hopi ijverig. Ja, ijverig toegewijd. Ja. Ja, su nome er een Bijbel. Ja. Exatamente, John Wycliffe. Ja. En daarna kwam er nog iemand. En tot depois de Jay, Abini. Ja. Ja. Die Hus en de Heronius. Heronius. En tot depois de Heronius, Abin King. Não sei quem é de Jay hoje. Degene die Ja, ging maar protesteren. É homem que estava homem de 18 anos. Hoe zei je? Maarten King. Luther. Ja. Então que a peruana não passou, mas não está claro ainda. Ja? Martin Luther, que a passa promê com Martin Luther a vir Luther conosco. Conhecer agora aqui, atrás, assim trabalho para Cristo. Que estava a promê. Estava a 18 anos, Ja, estava a wat heeft hij ijverig. gedaan? Wat heeft hij gedaan? Ela vai estudar. Ela é book. Ja, maar Depois de aí, tu reconhece que ela assim. Ela vai hij papia. is gaan studeren. Ah? Nee. No- Hij is eerst gaan studeren en no toen kwam hij dentro erachter de en toen heeft hij... Que bem, depois que ela estuda. Ja? Depois de tu reconhece. Ja, afstand, Ela afscheiding. vai pondre nang que come tinko assim para por donde picar. Na bisele que tinko assim yenko. Depois ela realiza
kunote ko, ela é um mensagem. Outra justificação é meio de fé. Então, ela é a mensagem que passa com ele. Exatamente, esse é Ja. o título. Então, depois de Luther ela neemt zoals- aanslag, Kiko, ela vira o laatste título. Daarna moest hij, voor wie moest hij komen? Toen Ela hij ba, ora afscheid ku deed. ela alejado tu recurso de uma maneira me. Você coisa que estava se estava sacudi muito. Voor wie werd hij geroepen? Ja. Nee. Hij heeft afscheiding genomen van Rome. Ja. En daarna is hij naar voren geroepen. Door wie? Ja. Hoe noem je zo iemand? Keizer. Keizer. Ja. Dus Luther voor de keizerlijke vergadering. Ja, esse aí tá e. Bro, Steve Menezes, é pergunta não para malu, moeilijk assim aqui, ambo. Tá. Não, eu ega, pero é bom, passou mas assim aqui não está queda vigente, é? Ja. Oké, dat is antwoord. Oh. Nee, die hebben we gehad. Deze hebben we gedaan. Ja, het is een grapje, mensen niet ook. Oké. Welk lied zong Johannes Hus toen hij op de brandstapel stierf? Oké, iemand anders? Qua cantica, Johannes Hus, a canta, ora que estava muriendo de candela aí. Estava queimando de tempo de candela aí. Nee? Ja. Zullen we het gewoon delen? Ja. Have mercy on my soul. Me te quero que te saquen to culpas de mi alma. Me te quero que te sei toch? Dus Jesus, to son of David, have mercy on me. Dus ik kan zeggen, have mercy on me. Me te quero que misericordia. Klopt dat, broeder? Klopt dat, broeder Steven? Con cantica, tiene cantica. Sí, pero mi que me ni para no suar su letra não, sou ta coita. Vamos ter assim, sim. Não te busquei. Have mercy on me. Oké, we gaan door Song of David. naar de volgende vraag. Nós vai door naar a seguinte pergunta. Wat zei Hieronymus toen ze het hout voor het vuur uitstelden? Kiko Jerome, ahasi ora ku e candela apara. A tarda, Ja, het uitstelden. ja, dat het lang duurde. Era tarda, ok. Kiko Jerome, ahasi ora ku e candela a tarda. Wat heeft hij gedaan? Nang a tarda pa sendele. Ja, Que me ni verlang su agonia. ja. Hermana Bisa, vai não sai não tem medo e não arrepentir a seguir Cristo. De as coisas para Jesus. Amém. Tá bom. Kom moedig naar voren, houd het vuur voor mijn gezicht. Als ik bang was geweest, zou ik hier niet zijn. Yes. Para de candela aí, você canta, ambo. Ja, het is klaar. Não se acaba, Romana, não se chega no final. Dankjewel voor jullie mededeling, meedoen en
actief meedoen in deze quiz. We zijn tot het einde gekomen. Ja, nos acaba. Ja. Next time, september trobe. Ja, dan zullen we misschien nog langer kunnen maken. Ja, is goed. Nos quiero agradecer por su tour, su aporte, su atención, su medewerking, meneer Mauricio. Ja, o programa aqui. Dios bendicionamos su tour y te cu próximo vez. Nos hace un palabra de oración para nos terminar. Nos nos cabeça dan. We gaan bidden. Tata Santo, que está de altura de cielo, Jesús nos está pidiendo grandemente, agradeciendo grandemente, Tata Santo, para tu lo cual que está proporcionar para nos por crecer espiritualmente, para nos portar una sabiduría, Tata Santo, y que nos no te perece para falta de conocimiento. Jesús dirigir cada pensamento, cada humano o Tata Santo, para não portem zelo e candela e de nan coração Tata Santo, hamber com Luther, com John Cliff, com Waldense nan tava tatini, passar mais de Tata Santo. Nós agradecemos pelo qual que base na cruz para a vida de cada de nós. Nós está que nós está pedindo, nós está digno. Que queda na altura de toda a profecia na que está passando atualmente, aqui vamos estar no bom canal, ainda tem esperança.